Dit is de allereerste aflevering van No Do. 12 families strijden in elkaar. De familie Akkerman zijn hier met op zin de familie Gerritsma. En waarvan deze 12 families dit in kwarte tijd dan het meest hoe de Frieske skiet is. Heb je er wat zin hoor? Ja! Dan gaan we nou naar een geheime locatie, een museum, ergens in Friesland. Zullen we dan wat het eerst is? Ik ben nu onderwijs naar het Fries Skipvaartmuseum in Snits. Daar is van alles te zien hoe de admiraliteiten en de skipvaart van Jettiers. Tjoch, daar is het museum al. In het museum leren de families in 3 vaarrondes en in een grote finale alles hoe de Frieske skiert is. In de eerste ronde spelen de bands in elkaar in een spannend spul. In de tweede ronde nemen de pakers en de beppers het zin waarop in de kennisquiz. Nee, is net goed. En in ronde 3 bewijzen de ouders wat ze opstutsen hebben. Shit, ik weet dit waar die is. En in de grote finale gaat het alle jaar om teamwork. Doe leven schat, krijg je extra voedsel, apprecieer je. Dit is steeds. Ik denk dat we allemaal naar grauw. Nou, dat je er maar weer de afslag aan nemen, dan we door die afdruk kunnen over die RFP. Ja, we kunnen de grauw akkeren. Leuk dat je mooi door gewoon no doet. Deze week mooi in bewijzen welke familie het beste team van Friesland is. Op dit stuit ben je onderwijs naar Snits, want daar is het Fries Skipvaartmuseum. Ja! Deze week gaat het spul de nek hoe de Frieske kanonfeesters, admiraliteiten, handel en wetten. Onderwijs kom je in bij de wettenpatten van Snitsdel. Hiermee kunnen ze de stad goed afsluiten. Maak je bij dit tablet een foto van de wettenpatten. Een goede foto smiet er weer een no-doekoe op, die in ronde 2 in te zetten is. Een no-doekoe verdubbelt de punten. Dus let goed op. Succes en onthaast. Ik ben Jelle de Boer. Ik ben je niet. Is het er? Nee. Wij zijn sowieso goed fanatiek. Ik denk dat we goede kans gaan te winnen. Stop. Je moet weer eruit. Ja. Ik ben Rits Gerritsma en ik kom uit Bolzert. Mijn beppe voelt maar de hasses op televisie. Ik ben hier met mijn beppe en mijn mam. En wij zijn team Gerritsma, team Blauw. En wij doen nu ons best en we moeten er wat moois van. Oh, die is mooi, Rits. Heb ik hem erop staan? Ja, het is prachtig, mooi. Welkom hier in het Fries Scheepvaartmuseum. Hier is van alles te zien over admiraliteiten, steeds maar de marine van Jettiers, over de skipvaart en ook over de handel. Maar in de autorit hierheen heb ik je vregen om een foto te maken van de wetterpatten. Is dat slagen? Ja, zeker weten. En is dat Jim slagen? Ja. Nou, laten we eerst even zien naar de foto van de familie Gerritsma. Een prachtige foto. Nou, dat kan niet mooi. En nou hier een foto. De familie Akkerman. Ja, sure. Zo. Mooi. En dat betekent dat beide families een no-doekoe woenen. En die zijn belangrijk aan ze weer in te zetten in de tweede ronde als een soort van puntenverdubbelaar. In de eerste ronde neemt Rits het op Chin Jelle. En waar de vlugste die deel zet, die wint. En die wint dan bij zijn familie 10 seconden voordeel in de finale. Nou, laten we gauw beginnen met de eerste ronde. Maar ja, we moeten vanzelf nog wel eens even tossen. Rits, sla op de knop. Zo'n. Nou Jelle, huppakee, sla op de knop. En dat is 2. En dat betekent, Rits, dan mooist beginnen. Zet hem op en dan showen wij nog eventjes van hoe het weer ziet met al die admiraliteiten hier in Friesland. Er had een tijd geweest dat Friesland uitblonk in reizigen en handel. Roenom op het continent wien de Friesen verneemd als de beste skippers en keerploegen. Friesen beheersken de handel in Noordwest-Europa. De Noordzee wordt wel ontschut als Mare Friesikum, de Frieske Zee. Dat wie in de periode tussen ongeveer 450 en 900 na Christus. Op verschillende plekken in Europa had Frieske handelsposten en Lietse kolonies geweest. Het centrum wil dikwijls Dorenstad, dat uitgroeide tot de belangrijkste stad van de Frieske economie. Maar in de 9e eeuw kregen ze heel tijd meer lijst van onvallen door de Scandinavische Noormannen. Daardoor verleren de Frieske handelaars haar liggende positie. Rits, kisto Meijer. Ik ken dat jaren. Hartstikke mooi. Dus je is aan de ene kant van de gracht, maar dan mag je eigenlijk naar de andere kant van de gracht. Ja. Doordat met help van een vlot. Aan de andere kant van de gracht is echt een kistje. Maar als je het kistje opent en lees dan ook de opdracht die erin zit, hut op voor. Ja. 3, 2, 1 en start. Denk je het? Hé, kom op, Rits. Nou gaat het erom, jongens.
Hoe atletisch Kom op, is het? Rits! Loeken! Toen Beppe. Oei, net de rits eigenlijk keeper erachterover. Die ook niks. Hut! Draai. Kom op, Sherry, het kistje! Opdracht 2. Ga via de achteringang het museum in en zie je de kapitein. Hij had het in de hand. Ik droog het. Dat roost voort, dan was naar de touw aan. Nou jongen. Doe je langs jongen, je draait voort. Ik ben heel gefocust op dat papiertje wat erop stond. En toen ging ik even terug dat ik over 3 meter voort weer droog. Hey, in op het lief lezen. Dat is een goede tip, ja. Helemaal terugzwemmen. Nee, ik ga heel wie daar heren. En nou naar de oorkant. Ja, dit- Naar de achterkant van het museum gaan. Nou, ik vind het knap van die jongen. Oké, en nou via de achteringang en dan op ziek naar de kapitein, hè? Hudder! Kom op, rennen! Ik heb platpoten. Ziek je de kapitein? Hudder! Ja. Liggen er wel zwemvlees nog naar te rennen. Ja, maar trouwens, deze kant uit. Ja, kapitein. Zo daar. Het is een boeier. Daar waar handel mij verviert. En zijn boeier ligt hier vast met een peelstek. Maar ik weet net meer hoe dat mat. Ik heb wel. Hudder, get op tiert, Rits. Dit komt goed. Ja. Ja, dit Hij komt weet door. hoe het mag? Ja, Ja. hij wel. Ja! Hier is een schatkaart. Volg de kubussen naar de grote binnentuin. Dank u wel. Oké, draaien jongen, Kom dan op, gaan we Rits, weer. volg de Hoppakee. kubussen. Kijk, dit is nog een kubus. Ja, derde is de 10. Oké, en nou lezen. Nou Lezen. kaart lezen. En er kompas erbij. Oké. Ik moet die kant op. Ja. Op een kaartje en bij dat als het kruisje steert. En ik ben toch naar de deetskap. Toen moest ik lezen en ja, nou ja, er is toen een deetschap, maar een kruisje erop. Ik dacht, dat mag wezen, maar dat wist ik helemaal net. Maar dat wordt er. Eigenlijk was het eerst gewoon lezen. Nee, dit is de verkeerde kant op. Om de schat te vinden moet je het kompas gebruiken. Loop vanaf de start 5 stappen. Oké, dan ga ik terug naar de stap. Ja. En dat is de valkuil, hè? Dat is de haast het leegst. Ja, dat is best hastig, hè? Oké, 5 stappen. Kijk. 4, 5. Ja. Als je daar een N, ik zit daar een E. Nou, het is Engels. Nou, E is O. Oosten. Nou, ja, daar maak ik dan in. Maar dan zeg ik ook gauw dat er een morgen is. Maar ja, ik ken net er ook die morgen. Dus toen zeg ik ook gauw die rode kubus. Ik dacht, ik stap daar maar op. Hou. Dat is hem. Graven! Kom op, Rits, kippen! Die leven hingen te verhouden. Stop dat hier. Ik heb een beetje... nou, verknald wil ik natuurlijk net zeggen. Ik eet beter in het waan. Zorgelijke blik. Nou, jury, Litmachien, wat is de tijd van Rits? 3 minuten, 4 minuten, 6 minuten en 8 seconden. Ja, toch nog een licht applaus. Hey Jelle, het gaat nou echt om tiert. Rits het niet correct een prima tierdeel zetten. Ondij nou de taak om die tiert van Rits te verbeteren. Als dat slaget, dan verdient het Jim-familie 10 bonusseconden, wat weer belangrijk is voor de uiteindelijke finale. Ja. Succes. 3, 2, 1 en start. Kom op, jong. Denk je Jelle? Goed zo. Goed zo, doe maar. Vlot. Erop. Hij doet hem kleer mooi. Ja, die hebben wij. Maar die broeken we net. Doe maar Jelle, Loeken. Kom op. Dat is heel lekker. Nou, een keertje hier maken. Loert oplezen. Ga je via de achteringang het museum in. En zie je de kapitein. Een kompas. Ja, hij is om mijn nek. Ja, hij is om nou, mijn nek. gas, doe Oké, maar. daar gaat hij weer. Kom op. Had er maar geen fraskip aankomt nou. Nee. Als het net stabiel is, dan volgens het erin. Nou, naar de achteringang. Oren rond. Lucht uit. Ja, maar trouwens, deze kant uit. Voor de kant op. Ja, daar. Hey, Pak het touw en meid een peerstek zat op de kaart stier. Ja? Heb je vaker nog een Knoop curieus. Goed zo, jongen. Maar die kikker eruit of zo, zei ze toch? Ja. Ja, oké. Ik ga hier een schatkaart verdijken. Haast de schat boven de grond, daarop stel het stop de tijd. oké. Oké, jongen, volg de kubussen. Ja, En nou? Ja, de kaart lezen. de kaart die is kriegen haast. Nee, het ding. En toen moest ik de skat zien en dat had bij mij in door, want ik moest
ik snap eerst die kaart net. 1, 2, 4, 5. Ja? Oké. Dan draai je naar het noorden Ja? en loop je 8 stappen vooruit. Ren maar vooruit, 8 stappen. Jij, Henne? Ja? 2, 3, 4, 5, 6. Ja, ik ben al helemaal Ja, aan de kant van het hou eens Jelle. Ja? Ja. Nee, doe maar. Hoeveel tels nog? Ja, want er stonden op 4 stappen naar het westen en naar het noorden en oosten. Ik snap er even niks van. Ja? Oh, Jodel is deden. Nou, Nu draai je naar het westen en onder het witte schip ligt de schat. Onder het witte skip. Onder het witte skip. Is dit een wit schip? Toen zeg ik een echt skip, dus een wit skip, dus dat het is. Nou, dat weet ik net. hing het er ook wat ergens Iets onder daarvoor. Mjoren? Oh ja, daar. Ja. Zet hem op, jongen, graven. Jelle heeft geen groene vingers, zetten Sjen. Kom op mij de hand nou eens. Huppakee. Stop. Nee, maar boven heen. Helemaal eruit, helemaal Helemaal eruit. Stop dat hier. Nou. En ik, Jelle is weer waarom in de studio. Nou Jelle, hoe gaat het? Ja, voor mijn gevoel gaat het wel goed. Ja? Bist in elk geval nog droeg? Ja. Ja, toch? Maar de grote vraag is vanzelfs, bist je rapper of stadiger als de 6 minuut 8 van Rits? Wat denk je zelf? Ik vind het net, het is een nek aan nek race, denk ik. Een nek-on-nek race. Nou, jury, lid Marchen. Jouw 4, 6, 36. 36. En dat betekent dus dat Team Blauw de eerste ronde wint. En daarmee winnen zij dus 10 seconden tijdsvoordeel in de finale. Voordat we losgaan met de tweede ronde, mijn Beppe en mijn Paken achter de drukknoppen, krijg je hier nou eerst een rondleiding terug het museum van Ankarora. Welkom hier in het Fries Skipvaartmuseum in Snits. Wij staan hier in de Admiraliteitsgalerij. En de Admiraliteit wie eigenlijk de voorloper van de marine. Tjerk Hilles, Auke Stellingwerf, namen die je misschien wel kennen van Stritnam. En de Sleuzen bijvoorbeeld. Ja, die heb ik. Komen we bij de walvisvaart. En de walvisvaarders hebben natuurlijk ook wel een traditie mee en geschiedenis mee. En als juist een model van een walvisvaarder. Het is al een authentiek kanonsie. En de kogels die lezen daar. En dat varieert van gehaktbal tot blomkool, wat je ervoor in stappen kennen. Een boerenbootje bij uitstek is de preem en de bok. In de tweede ronde testen we de Pakers en de Beppers wat ze niet kijkt opstutsen tijdens de roelleiding in het museum. En dat doen we mijn eerste gedeelte met meer keuzevragen en het tweede gedeelte bestaat dan uit iepenvragen en dan kun je de Nodoku inzetten. En een Nodoku is een soort van puntenverdubbelaar. Het gaat dus om de meeste goede antwoorden en de familie maar de meeste punten wint deze tweede ronde en werd 10 hele belangrijke seconden tijdsvoordeel van de finale. We beginnen met de multiple choice. En nu komt het er dus echt op aan, hè? Paken Otte? Ja. Beppe Aagje? Ja. Ben je hem er klaar voor? Ja. Oké, elk goed antwoord smiet dan 1 punt op. Zet hem op. Eerste vraag. Waar wie in de 17e en in de 18e eeuw een van de belangrijkste Nederlandse keepvaardijskippen? Is dat A, een kogge, B, een fluitskip of C, een boeier? Help is net tastien, jongens. En het goede antwoord is B, een fluitskip. Punten, je naar de familie Gerritsma. Ik wist het. Volgende vraag. In 1686 komt er een eind onder het uitvierverbod van Frieske iel. En daardoor kwam de ielhandel met hokkerloon tot grote bloei. Is het A, Frankrijk, B, Engeland of C, Duitsland? Als die blauw wordt, is het goed. Ja, 2 keer B en dat is ook het goede antwoord. Ja, Engeland. Punten voor beide. Op de Zeedijk bij Haas zit een monument dat de Steenman neemt wordt. Ter ere van hokkerpersoon is dat monument opgericht. Is dat A, de wiskundige Simon Stevin, B, de ingenieur en steersman Cornelis Lely of de Spaanse stadhouder Casper di Robles? A, B of C? A, je het al drukt, nou Otto nog. Ik zag een C en ik zag een A. Het goede antwoord is C. Casper di Robles. Volgende vraag, we horen tempo de goed in. In wat voor plak hier de bekende Frieske skipsbouwer Eeltje Holtrop van der Zee ik wil Eeltjebaas zijn skipswerf? Is het A in Warkum, B de Jouwer of C in Heeg? Het wordt een A en wat doet Otte die zei zeg A, maar nee het is B, de Jouwer. Geen punten. Dat zei ik toch. Geen punten. Volgende vraag, wat voor wetterwaai is er oerbleun naar het dichtsliedje van de Middelzee? Is het A, het Prinses Margrietkanaal, B, de Zwette of C, de Bolzette Veert?
Je komt maar van Bolzen, toch? Nou, druk maar. Wat doet Pake Otte? B en B. En dat is het goede antwoord. Dit is al de laatste vraag van dit eerste gedeelte. En dan show we even naar de tussen staan. Hoeveel punten is er scoord? Ja, Beppe Aagje Fjouwer, uitstekend. En Pake Otte had er 2 punten. Ons af via de multiple choice vragen. Nou, het tweede gedeelte, dat zijn de iepen vragen. En dit gaat echt om snelheid. Dus je moet er nou aanstaan op de knop drukken. Otte, druk eens op de knop. Dat is de bel, die is voor Jim. En Aagje? En dat is een soort van hoorn. Dus als we dat loerjeren, dan wist je dus de rapste. Je kunt trouwens nou echt de no-doekoe inzetten. Die verdubbelt dan de punten. Oh. En elk goed antwoord smiet nou 2 punten op. Bij een no-doekoe smiet het dus 4 punten op. In Hokker-Ieuw waar de Frieske admiraliteit oprjochte. De bedrukt. Terug Pake Otte. Zandjende. De Zandjende Ieuw. En dat is net goed. Maar wij nog een precies? Ja, de familie Gerritsma. Ik dacht de 15e eeuw. De 15e eeuw. En laat het er nou correct tussenin zitten. De 16e eeuw. Bloot 0-0. Volgende vraag. Hokker bekende admiraal vernederen in 1667 de Engelse vloot. Maar de oh, dat wordt ontdrukt. De familie Gerritsma. Je weet het niet Toen je eens. wel die op die foto stond. Waar wie dat? Waar is die op die foto? Toen die Kasper... Nee, toen die... Tjerk Hiddes. Tjerk Hiddes? Tjerk Hiddes? Ja, Tjerk Hiddes? Ja, ja. Nee, is net goed. Nee, Tjerk Hiddes is net goed. Nou, hier mooi nog. Voor de herkansing. Voor 1 punt. Auke Wartena. Auke Wartena. Waar is Auke Wartena? Honger eronder toch? Nee, het goede antwoord is Michiel de Ruiter. Dat zei ik toch? Michiel de Ruiter. Geen punten. Volgende vraag. Wat is de naam van de Frieske admiraal en zeeheld die het ook wel Hiddeszoon? Ja, dat wordt weer druk. Ja, en de Nodoku. En daar is dan Tjerk Hiddes. We hier er zo lang op wachten. Tjerk Hiddes, de Fries en de Nodoku. Budget 4 punten. Kom op, jongens. Komen erbij. Volgende vraag. Een oren Frieske zeeheld wie Auke Andries Stellingwerf binnen in Haas. Hij sneuvelde door een kanonskogel op de Noordzee in de slag bij Lowestoft op 13 juni 1664. In Hokker van de 4 Engelse oorlogen. Wie dat? Ja. De eerste, de tweede, of de derde, of de vierde en de tredde. De tredde. Vol zelfvertrouwen. Nee. Maar het is net goed. Oké. Nou, Reert, wil je hem nog iets even Ja. No doekoe erbij, hè? Dan voor 2 punten. Dat zei maar, de tweede. De tweede. De tweede? Ja. Zeker weten? Ja. En dat is... Goed! Ja, 2 punten erbij. We show naar de punten. Team Blauw en Team Reert. We horen het haast net meer. En het is... 4-8. En Blauw wint weer. En daar mooi wint de familie Gerritsma op een nij 10 seconden tijdverdiel. Wat zo belangrijk is voor de finale. Die ronde hebben wij van mijn gevoel knap gedaan. Ik weet net hoe fanatiek dat wij zijn, ja, maar... Het is echt een beetje geluk gaan met de vragen. In de derde ronde nemen de beide memmen het chimmer op. En het is nou zaak dat ze zo volle mogelijk antwoorden op de foto zetten met een tablet. En elke goede foto smiet dan weer 1 punt op. En degene met de meeste punten, ja, die wint dan deze derde ronde. Heel soort succes. 3, 2, 1 en start. Dit is de squallenplaat van het behouden huis op Nova Zembla. Willem Barends, de ontdekkingsreiziger, wie nou het kind een Fries. Voor de handel en om te oerlibjen jaaien ze onder oren op walvissen. Maak je een foto van het walvisobject wat Willem zijn namen genoemd mijn noem het op een van zijn reizen. Achter me, daar lezen de walvisspul. Dat is... Die Just film, man, die film. Hestem? Ja. Op het wetter waar het net alleen gehandeld dreun, er waard ook vochten. En de Friesen hier haar eigen marine, die het wel admiraliteit niet waard. Hiervoor moest een kanon maken worden. In de Noordzee is zo'n kanon voen. Makker toch Jacob Noteman van Ljouwert. Bewijs dit met een foto. Waar zit dat kanon? Het kanon, nice man, doe nice man. Stop. Oké man, goed lekker. Zie je het zeer nauwkeurig de workshop wel? Ja. Is tevreden, Nota? Ja, wat hoort Ja. Maar ik hoor. Binnen de Friese admiraliteiten hier de admiraal de leiding. Zij wie in de beschermheren van de handel. Bewijs mij een foto welke admiraal sneuvelen in de tweedaagse zeeslag bij Engeloorn.
Jongens, wij winnen die admiraal. Wie dat je net? Ja, goed zo. Ja, Maak die- maar een foto van die die linkse twa. Die linkse twa? Nee, dat win... Jawel, jawel. Ja. Ja? Ja, goed zo. Ook kleren, dat kleren ding. In deze zeel zijn een heel soort navigatieinstrumenten te vinden van Oh, ja. je tiers. Zet zo volle mogelijk vastbeelden op de foto. Hoppa, nog een paar. Daar gaat ze. Goed zo. Trots op je. En we lezen die kringen nog meer. Zie je het hele Scheepvaartmuseum terug? Help je dan. Ik denk, waar hebben we in de vrede nog meer van die dingen, jongen? 1, 2, 3, 4, 5. De tiertrend, ja, dit is Sois. Maar je nou terug of net? Ja. Ja. Voor het binnenlandse vervier van Hondelswaard waard ik een broek maken van een bok. Maak je een foto van het bokmodel die het onder oren broekt waard voor het vervier van Ja, Hinders dat en wie Heer. bij de jou, En navigeer daarvoor naar de ruimte die grenst het onder de Waar liedse is binnen. stil, Arjan? Ja, die ja. Prima. Oké. Shit, ik weet niet waar die is. Een boord, er stond ik een pikij op. En stop de tiert, jongens. Ja, ik had de laatste opdracht net waar een keer, dus daar behaalde ik wel wat van. Dus, maar ja, met wacht, wat zit je in? De uitslag van de derde ronde. Waar het de meeste goede foto's maken? Is dat Gea van Team Blauw of is dat Albertina van Team Reed? Nou, jury, lid het maar zien. Het is... Een linkse staan en dat budget. Beide ploegen, beide families krijgen het 10 seconden voordeel. En wat budget het dan aan zijn voor de finale? 30 seconden, 30 bonusseconden voor de familie Gerritsma. Die mag aan zijn oorloeken van de finale tiert. En 10 seconden dus voor de familie Akkerman. Nou, je kunt u zeggen mij dan, nou doe, beantwoord je dan de volgende vraag goed en win een goodiepakket. Hoe waard en wat zij in de bloeitijd van de handel ek wel neemt? Stuur je antwoord naar nodoe@omroepfriesland.nl. In Noord-Engeland, Zweden en bij de Rijnlands zitten echte Frieske kolonjes. En om te vrezen saffolle doel haar oer skip veert, willen ze door de Engelsen zelfs vregen om haar oorlogsvloot in de Noormannen op te zetten. Maar diezelfde Noorman maakt je uiteindelijk een eind aan de Frieske zeemacht. Dat bad als Karel de Grote stjet in 814. De Noormannen willen profiteren van de aannemende macht van de Franken en doggen hier invallen. De namen Dorestad wordt keer op keer plonderen en platbrand. Als dat in 863 voor de saffelste keer bad, wordt de stad net weer opbouwd. De Friezen verliezen haar dominante rol in handel en skipveer. Nou komt het er echt op aan, de allesbeslissende finale. Nou komt het aan op teamwork, op communicatie, maar vooral ook op snelheid. Want het team dat het gauw kleert met deze laatste opdracht, wint deze aflevering en gaat terug naar de hele finale. Maar let op, alle punten verzinnen in de vakende rondes worden pas naar ouderin verrekkenen. Team Blauw, familie Gerritsma, Jim, mooie beginnen in deze finale. Beppe Aagje, ken je mij jaren? Ja? Hartstikke fijn, want Joost staat vlakbij de Boeier Almere. En let op, want hier komt de opdracht. In de Boeier Almere lezen alle jaar producten. Maar Jo, Matte, mijn help van Gea en mijn Rits, wat je die drie producten uitziet je, die het in de bloeitijd van de handel, nevens het Frieske kanonboekje, een heel soort verhandelen waren. Als je die drie producten voelt hebt, moet je die zo gauw als mogelijk hier brengen in de studio. Ja, ik snap hem. 3, 2, 1 en start. Wat werd er een soort verhandelen? Ik ga het vullen. Maar die hierin doet, Heden, dan kunnen we dat met vinden. Specerijen binnen, toch? Nou, waar zie je dat staan? Hier. Glaswerk, Ja? Stien, moenestien, moenesteen, ieder werk en zout. ieder werk en zout. Die kruk pakken. En, Pak die zout, kruk. snel, pak zout. Die bruine kruk pakken. Nee, die waar, ja. Die bruine kruk voor die. Ja, nee, die bruine kruk. Net alles. Ze neemt alles Doe je? mee. Nee. Oh, Nee, ze neemt alles mee. doe je net Ze wel. is daar hebberig als wat. Dus we hebben het naaiweken zondag. Ja. Op tafel. Aagje. En die bruine skankruk aange. Beppe. Aagje. Wat Ja, gebeurt er? ja. snel, Kom hier, hierin. Jere, kom hierin. Oh, mens, shit op. Kom erin. Sneller, draven. Hup. Hoe groot is het museum? Geweldig. Glas, 4, zout en ierwerk. Zoals Oké. 4, 2. Proberen. Nee, 5. Jere moet het beginnen. Ja, 4 en dit 2. Nee, maar mem helpt die onderste 4. Zenuwslopend. Ja, Ja, dit is ja, het. Ipen. Ja. Oké.
Pak kompas. Dubbeltje. Moet ik van lezen? Zwaarder dat een jongste teamlid, dat is Rits, met help van de tablet, de soort ruilt voor een typisch Fries exportproduct. Broek het kompas en aanwijzings uit de app. Is dit slagen, dan stopt het de team. Oké, jongen, Rit, nou komt het erop aan, hè? Als Bob wist, rien in westelijke richting. Hij is best daar. Die komt op. Kom op, Rits, rennen! Als er nog zo'n mooie muziek doen op plek. Ja, dan zit het er helemaal fantastisch in. Ja. Toe, leven schat, krijgt extra boezje. Neem de trap naar onderen. Oké. Naar onderen. Rennen. Rin naar het eerste en hoe randig het zout. Het Jochtje, het eerste daar. Eerste. Jocht is maar jocht uit. Jos de Ielrikker. Er iemand die Rikje... Ja, hier! Daar is hij, daar terug. Deur bleken, van Wortem staat er. Links, Verstaar hem. Verstaar hem. Oh, let hem met dat jaren. Oh, sorry, bliksem. Hier, doe geen deur door. Daar. Doe het door. Hier, rechts. Waarom? Ja, en dan naar links. Naar links. En dan... Het soortje. En stop de tiert. Vertierd we in maken we in Rits. Zijn net op. Helle staat er even nu. Nee. Baken Otte. Ja, Ben je er klaar voor? ik ben er klaar Dan voor. tel ik nou aan. 3, 2, 1 en start. De bloeitijd van de handel, die moeten wij opzien. Van 450 on 1200. Hier de werk, zo het. Is dat het zo het? Dat is zout. Zout, ja? Ja? Glaswerk. Ja. Ja? Glaswerk. En Waar is die die fles bruine wien? kruk. Ja. Ja, die. En nou hierheen komen. Gas. Oké, en de Draven draven. pakken, draven. Daar Kom op. komt die jongen. Kom maar, jong. Nou doe. Nou doe, pakken. Nou doe. Kom op, Hartstikke pakken. idee. Daar is hij. Oké. Je wil wel winnen. Ja, je doet aan mij om te winnen. 4, 2, 2. Oh, even, hè? Het maakt sneller, Albertina. Het gaat echt een tiert nou, hè? Nee. Ik won het, Joost. Er zijn vanzelfs verschillende mogelijkheden. Ja, daar is hij. Hup, hier dat ding. De klasse Jel. Ja, dat Jelle die zei en ik, we willen wel winnen, ja. Dus we willen wel winnen. Neem de trap naar onderen. De trap naar onderen. Ja. Ja, Jos, de Nou, trap. doe maar. Hier. En dan Jelle. Ren naar het eerste en hoe handig je het zout. Jos, nog wat? Ja, doe maar. Winnen. Oh jongen, tinker op. Kom ik daar? Hoe komt hij? Ja, hij shot al. Waar is dat? Hey. Shot zout, alsjeblieft. En stop de tiert. Nou jongens, de finale is spelen. We kunnen er helemaal niet meer rond van. Trouwens, vreselijk spannend, maar mooi is toch eigenlijk wel hier. Ja, dat dacht ik. Dat kun je eigenlijk wel roeken. En vroeger mien ze direct slocht op, want rondom 60 was er ook al Frieske iel verkocht in Londen. Maar goed, we willen graag maar één ding weten. Waar wint de eerste aflevering van No Do? Eerst de rondetijd van Team Blauw. 6,52. En let op, die 30 seconden die je verzinnen hebt, die gaan er nog al. Dan de tijd van Team Reert, de familie Akkerman. Wat is de tijd van de familie Akkerman? Rapper of stadiger, 6,52, 4,44. En achter de seconden gaan er dan nog al. Er gaan 20 seconden al bij de familie Gerritsma. En 10 er al bij de familie Akkerman. En waar wint dan deze eerste aflevering van No Do? Ik denk dat ik het eigenlijk al weet. Ik denk dat Jelle het echt weet. Het is de familie Akkerman! Leuk wezen. Station je maar weer. Na je weekend vanzelf weer een nieuwe aflevering van No Do. Dan de tweede. En dan zitten we in Dokkum. Maar hier, nou eerst iets net champagne. Het wie echt tot het finale dat het spannend weer. Beppa, je wist een prutten, hè? Ja, die is een hele grote. Ja. Ja, Gea wist ik. En toen dacht ik dat je even. Wat vond Beppe ervan? Ja, Beppe. Ik vond het een hele mooie dag. Prachtig. Toen de 4 of 6 en je dacht, yes! Ja, maar die tiertelling op het einde. Ja. Hij wordt dus best dienen en we hadden gezellig gewoon. Je wil wel winnen. Je doet mij om te winnen. We doen het best. Ja. We hebben een hele mooie dag, jongen. En Beppa, je hier in het kon het ramen ook? Nee. Ja. Hallo, even voor. Ah.